In de strijd in degradatie wie van de midje voor topklasse ONS maar één ding wichtig. Thuis in Snits winnen van concurrent Sparta Nijkerk. Een verslag van Freek Wijma. ONS had 28 punten, 1 puntje meer als de tegenstander Sparta Nijkerk. En dus is het belang duidelijk in deze wedstrijd. Er moet pervast woon worden. Dit is een derde speelsituatie. De corner van Rozenburg en die wordt heel mooi inkopt door Chris de Wacht. En die zet dus ONS op eigen veld op die belangrijke voorsprong. En die derde speelmomenten die waren heel wichtig in deze wedstrijd. Want even later weer een corner van Rozenburg en nu is het Curti González met de kopbal. 26e en 30e minuut en ONS die leidt op koers op winst voor deze wedstrijd. Sparta Nijkerk, ja, die jet bij die onderste traaien en die gaan streekjocht de degradatie aan. Zij beziekje vanzelfs nog wat te doen in die tweede helft, maar dat slag het net. De frustratie van deze man, de spits. En die spits is Frank Tervoort, de topscorer met 16 treffers. En dan op een derde speelmoment. De vrije trap die mooi bij Curti González komt. Die werkt het er heel goed mee. En daar staat de invaller Rolf Dijk. En een van zijn eerste balcontacten is de 3-0. En dan is de overwinning natuurlijk wel een feit. ONS docht hier hele goede zaken. En Sparta Nijkerk, ze komen nog een keer dichtbij. Ze reizen de lotte, maar die moet echt naar onder de chen. ONS neemt een beetje afstand van de degradatieplakken. Maar helemaal veilig binnen ze nog net.